Wie pak je busrano to? Wil je meer en beter Surinaams leren? Ga dan naar de website van Spangtori Academy. Meld je aan voor onze lessen. Tangong! Odi mensen. Odi, we zijn weer terug. Het is dinsdag. Ja? Zijn jullie er overheen gekomen van de maandag? Kijk zo mooi weer het is. Look voor zo een brandje bier en tv zo. Mikatus. Prachtig weer buiten. Toch zit ik hier met een trui. Want ik ben een koudkleur. Maar dat mag de pret niet drukken. Faunde Fontang. We zijn weer terug met een nieuwe podcast. Connie Nanga Wortu. Een podcast dat kijkt naar de Surinaamse taal en cultuur. En dat doen we door clips, media, krantenartikels en al dat soort leuke dingen tevoorschijn te halen. En daar een combinatie daarmee te maken. Met datgene wat we weten over de Surinaamse taal. Ja. Akoni sawe abi abra tonga. Precies. Je hoort me dus ook tweetalig spreken. Het is een goede manier voor mensen die startende zijn of er eigenlijk al in zitten. Je hoort het, je begrijpt het ook wel, maar je durft het niet te spreken. Dus ik ben eigenlijk jouw spreekpartner. Dus doe maar alsof je met mij Surinaams spreekt. Als je zoiets hebt van, ik weet niet waar ik moet beginnen, ik weet niet wat ik moet doen, ik ben je spreekpartner. Ja? Dus het is belangrijk dat je ook in de comments aanwezig bent, want dan kan je ook met me spreken. Je kan tot me spreken. Je kan tak nangami. En ik zou het ook heel leuk vinden voor mensen die zichzelf daar ook in uit gaan dagen, toch? Die zich daarin uit gaan dagen, zeggen van, ik ga een comment sturen en ik stuur het in het Surinaams. Wie zou brok op chinso? Moseningo. Doe dat. Ja? Oefening baat kunst. Ano bigi geboren. Ben je op Facebook? Ben je op YouTube? Ben je op, nou ik zeg het verkeerd, niet YouTube, maar ben je op TikTok? Ben je op Instagram? Sena lobby no. Sena lobby, make me fira wara no. Make me fira wara. Ben je op Facebook? Ben je op Instagram? Daar vind je rechts onderin. Ik heb moeite met links en rechts mensen. Dus als ik daar soms een fout in maak, no kom kosmieren, no kom barmi. Kom me niet uitschelden, kom ook niet naar me toeschreeuwen, want ik heb gewoon daar een beetje moeite mee. Maar rechtsonder, daar vind je dus de mogelijkheid om een emotiecon te sturen. Daarmee zeg je van, hé luister, Instagram, TikTok, Facebook. Arkino meloba programma disi. Ja, meloba zijn disi. Dus dat betekent dat ze dan ook dat verder gaan doorsturen in heel social media land. En dat moet ook wel. Ja, ik heb jullie hulp daarbij nodig. Anamiwan kan doen aan disi. Ja, ik heb sterke schouders, maar die tranga soyere. Ik ben geen atlas. Voor de mensen die op TikTok zijn, nakta pascherm. Nakta pascherm, ik me vira warang. Zo kan ik zien dat jullie er zijn. Vergeet ook niet te delen. Delen is lief, hè. Delen is lief. Dus deel het ook. Doe niet stingy. Ga niet alleen maar daar zitten en dan ga je naar mij kijken. Stingy betekent in het Engels gewoon gierig. Dus dat is niet een Surinaams woord, maar wees niet stingy. Ja? Deel het met elkaar. Oké, heel mooi. Jullie weten al hoe het bijna eruit gaat zien, toch? Voor degenen die het al een paar keer hebben gezien, jullie weten al waar ik mee ga beginnen. Maar voor degenen die dat nog niet weten, er zijn 3 segmenten in de podcast. Het eerste segment gaat over het woord van de dag. Wat is het woord? What is the word? Wat is het woord? Waar gaan we mee beginnen? Hoe openen we de dag? Of eigenlijk hoe eindigen we nu bijna de dag? Want het is al ver in de namiddag. We gaan dan naar de avond toe. En dat betekent dat ik dus een woord heb. Dat betekent dat ik een woord heb. Verder is het zo dat we dan doorgaan naar een ode of naar een woord waar we naar de geschiedenis gaan kijken of misschien naar de situatie waar je het kan toepassen. En uiteindelijk sluiten we het af met het segment Fa itakasai. Fa itakasai. Dat is een situatie waarin je moet inbeelden dat je iemand tegenkomt op straat. Een Surinaams persoon. Ja? En die persoon vraagt aan je in het Surinaams. Sadesma ebedoi. Saasandise betekent. Ze hebben misschien een krantenartikel gezien. Ze hebben misschien een filmpje gezien. Ze hebben wat dan ook gezien. En ze willen van jou weten wat betekent het. Je mag het niet in het Nederlands zeggen. Mits je een leenwoord moet gebruiken. Dat gebeurt ook in het Nederlands. De Nederlandse taal heeft heel veel leenwoorden. We hadden volgens mij vorige week ook gesproken over het leenwoord. Gênant. Chaîne. Shing,
Chaîne en gênant zijn leenwoorden uit het Frans. Dat is geen Nederlands woord. Dus elke taal heeft leenwoorden. Ja, die zijn er gewoon. Dus elke taal heeft leenwoorden. En zo het Surinaams ook. Dus is er een uitzondering waar we gewoon zeker van zijn, hey, daar is gewoon echt geen woord voor in het Surinaams. In Borga wordt het toch, in Borga even dan. Borga man, Lina man. Ja? Doe dat vooral. Als je me af en toe naar beneden ziet kijken, dat is dat ik de comments in de gaten hou. Dus ik ben erbij hoor. Maar ik moet de comments ook in de gaten houden. Dus mensen, tikken, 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 tikken. Tikken. Ja? Nakta pas scherm. Doe niet lui. Laten we naar de eerste item gaan van vandaag, woord van de dag. En hier heb ik echt ik heb een filmpje gezien en ik had zoiets toen ik het zag. Maar sa ipsa eigenlijk? Sa ipsa? Is het in het weer? Is het in het eten? Is het misschien het drinken? Maar later zag ik andere beelden tevoorschijn komen en toen was er wat meer duidelijkheid over de situatie die er plaatsvond in dit filmpje. Toen werd het echt duidelijk van, het is niet zomaar gebeurt hier iets, toch? Oké. We gaan er naar kijken. Kijk mee. Misschien kan je al afvragen tijdens het kijken van, wat voor woord gaan we hiervoor nemen? Ik mag er niet om lachen, ik ben heel serieus. Ik lach niemand uit. Maar ergens vond ik het ook wel weer komisch. Ja? Laten we ernaar gaan kijken. Dan komen we zo terug. Hij kwam voor Joling, maar kreeg boksen zonder ring. Echt om te gieren dit. Hebben jullie enig idee hoe hard een microfoon is? Deze man kreeg gewoon live podcast op zijn schedel. Man is letterlijk geraakt door de muziek. En Gerard zong niet eens. In deze economie met bier gooien is sowieso crazy. Heb je geld te veel of zo? Dat is gewoon financieel onverantwoordelijk. Benzinepomp. Duur. Pompen van Gerard Joling. Gratis. Toen hij vanochtend opstond, had deze man geen idee dat hij in de avond gebeukt zou worden door Gerard Joling. Na het feestje komt hij thuis, vraagt zijn vader, hey, hoe was het feest? En moet hij uitleggen dat hij klappen heeft gekregen van Gerard Joling. Meet and greet, man kreeg een meet and beat. Jij bent sowieso al de lul in de groepschat, maar maandag moet jij ook naar school en of werk. Hoe ga je hiermee om? Alsjeblieft ontsla de beveiliging, want waarom staan ze erbij alsof ze VIP-tickets hebben en niet aan het werk moeten? Moesten Gerard beschermen, maar ze kwamen zo laat, het feest was al bijna klaar. Wijze les van de dag, gooi geen bier op artiesten. Maar al helemaal niet op Gerard Joling. Zo. Ja, ik bedoel, als je het zoekt, kan je het ook krijgen, toch? Toch? Ik had nooit geweten dat Gerard Joling zo mensen in elkaar kan klappen. Slaan, fondsmassa. Tik dit misschien zo. Maar dat is ook wel beestachtig. Om met bierflesjes te gaan gooien naar artiesten. Ja? Als je jezelf niet kan beheersen, dan moet je daar ook natuurlijk niet zijn. En ik geef heel veel gelijk aan Delfano. Het filmpje is van Delfano. Hij heeft een hele mooie commentaar erop geleverd. Ontzettend komisch. Hoe ga je dat uitleggen aan die mensen wanneer je met 2 koendoes op je voorhoofd daar op school komt of op je werk of je komt weer thuis? En dan moet je uit gaan leggen waarom je dan die koendoe op je hoofd hebt. Van was maar naar microfoon. Tapi ede. Hoe ga je dat uitleggen? Je hebt in een dronken bui heb je een fles gegooid. Je trok in een batra. En dit gebeurt er. Ja, als je het zoekt, wie de bal kaatst, kan hem verwachten. Toch? Dat is een mooie Nederlands gezegde. Wie de bal kaatst, kan hem verwachten. En ook een heel toepasselijk woord van de dag. Dat is natuurlijk fong fong. Fong fong. Fong fong is het woord van de dag. Is het woord van de dag. Dat is het woord.
Onthoud het. Als je er nog nooit van hebt gehoord, wel. Het filmpje heeft laten zien wat het betekent. Het filmpje heeft laten zien wat het betekent. Een pak slaag. Afranseling. Dan heb je natuurlijk het werkwoord fong. Je hebt het werkwoord fong, wat ook vechten betekent. Iemand een pak slaag geven, afranseling. Fong, fong is een reduplicatie van het werkwoord. En dan wordt het eigenlijk een zelfstandig naamwoord. Dus dan krijg je dus pakslaag, afranseling. Dus het gaat van een werkwoord naar een zelfstandig naamwoord. Ja, voor fong wasma of voor jiwansma, van fong fong. Dat is een groot verschil. Voor fong wasma is dat je iemand dus klapt. Je geeft iemand een pak slaag. Maar ja, iemand echt afranselen. Maar fong fong, dat is dan weer het zelfstandig naamwoord. Reduplicatie, verdubbeling. En dan wordt het een zelfstandig naamwoord. Sommige woorden bij reduplicatie blijven nog steeds een werkwoord. Maar in dit geval fong fong, dan heb je het gewoon over een pakslaag. Een afranseling. Een pakslaag. Zo kan je er dus naar kijken. Laten we een voorbeeldzin hiervan maken. Gerard Jolin Benji Amawan Fong Fong. Gerard Jolin Benji Amawan Fong Fong. Het heeft in het verleden plaatsgevonden. Dus dan gebruiken we ben. Benji. G. Geven. Hij heeft er eigenlijk wel om gevraagd. Dus dan ga je het inderdaad krijgen. Dan kan het gegeven worden. Geven amang de man. Wan Fong Fong. Een pak slaag. Ja. Persoonlijk, ik ga er geen uitspraken over doen. Maar als ik begrijp Gerard. Gerard, ik begrijp je hoor. Meer verstaan. Ja, ik snap het. Ik snap het helemaal. Want als ik een bierfles naar me toe zou krijgen, zou ik ook niet echt bepaald kan blijven. En daarvoor hoeft de beveiliging echt niet zijn werk te gaan doen. Dat doe ik zelf wel. Maar nogmaals, ik begrijp de situatie. Zet het ergens waar je het kan terugvinden. Plaats het in je telefoon. Ja, je hebt hier een voorbeeldzin. Je hebt ook een situatie gezien waar het dus van toepassing is. Dus je hoeft er geen vragen meer over te stellen, toch? Nee, toch? Gerard Joling, Benji, Amawan Fong Fong. En ik zie hier staan, yep, that guy, Virgil, op TikTok. Hallo, bonkaniti. Gerard Joling, Benji, Amawan Kofu, hey. Wan buntranga kofu toe. Wan buntranga kofu toe. Graba mawi. Mijn moeder zou zeggen, slengerengerengerengerenga man tapagrong. Slengerengerengerengerenga man tapagrong. Graba mawiri, fomen, klappen, kofu, nak kofu. Hey, luister, ik wil geen ruzie met Gerard Joling. Gerard Joling heeft me laten zien van, in een rekentak, pemel op lafu, met pirmitivi, dan minesap feti. Dat is wat Gerard Joling heeft laten zien. Mooie toevoeging trouwens hoor. Yep, that guy, Virgil. Thanks daarvoor. En dat is ook een goede manier om het ook gewoon uit te drukken. En het past er ook gewoon bij. Hier is de zin, woord van de dag. We gaan even wat boodschapjes doen. En dan komen we zo terug met nog een leuk filmpje. Waar ik me dood om heb gelachen. Maar ik zie jullie straks even terug. Even wat boodschappen gaan doen. Kom doen de boskopu. Wie pak je busrano to? Wil je meer en beter Surinaams leren? Ga dan naar de website van Spangtori Academy. Meld je aan voor onze lessen. Tanggung! Dat nou was ano. Ik moet zeggen, ik heb me rot gelachen. Ik heb me rot gelachen.
kan je je voorstellen, je denkt, einde van het marathon. Iweri. Je voelt hati. Je wilt drinken, je wilt naar huis, je wilt eten. En er komt ineens iemand. Die stevend je voorbij, race je voorbij. En gaat er vandoor met de overwinning. Nou moet ik zeggen, ik kan me herinneren dat dit eerder heeft plaatsgevonden. Zoiets heeft vaker plaatsgevonden natuurlijk. Maar ik kan me nog iets herinneren. Ik denk dat het een jaar of 2 jaar terug was geweest. Dat je precies dezelfde situatie had. Iemand begon dat te juichen. Joppa, breed is af. Ineens, pium. Andere persoon komt langs en gaat er vandoor met de overwinning. Ja? Volgens mij tijdens het Olympisch Spelen, ik weet ook niet hoe lang geleden dat is geweest, niet al te lang geleden, was er een situatie waarbij één persoon de ander voorbij ging en die werd geslagen met zo'n estafettestok. Gesproken over fanfan. Gesproken over pak slaag. Omdat iemand je voorbij steekt. Maar laten we eerlijk zijn. Kan je je voorstellen, je hebt getraind. Ja, trainen. Alle trainen. Je zet je mindset op een bepaald niveau van, ik ga dit winnen. Nu ben je in de buurt. Iemand ras maar je teke. Yo. Maar dat is het spel. Dat is ook het spel. Je kan niet te vroeg juichen. Mijn oma had er gezegd, hè? Want ik was natuurlijk op zoek naar een woord of een gezegde of iets anders. En ik kon er maar niet opkomen. Ik dacht zo van, ik kan niks vinden. Ik dacht, ik ga blijven zoeken tot ik iets vind. En toen kwam er iets naar boven wat mijn oma altijd zei. Alle berekening is nog lang geen ontvangst. Ze zei het niet zo, maar zij zei altijd, berekening is geen ontvangst. Berekening is geen ontvangst. Jij kan al je calculaties maken en denken zo van, dit is wat ik ga ontvangen, eindstaand. Het kan zijn dat je geluk hebt en je krijgt meer. Of je krijgt precies wat het is dat je hebt gevraagd. Of je krijgt helemaal niets, of je krijgt minder. Berekening is nog lang geen ontvangst. Ik vind het een heel toepasselijke orde die ik heb gevonden. Dit is een Nederlandse gezegde, of spreuk eigenlijk. En een Surinaamse gezegde is, Juno kotiliba ete. Je hebt nog niet de oversteek gedaan. Over de rivier. You begin kosi kaiman mama. Je begint de krokodil, de kaiman, begin je al uit te schelden. Niet wetende, of eigenlijk misschien wel wetende, dat je nog die oversteek moet maken. Je bent nog niet veilig. Je bent nog niet aan de andere kant veilig aangekomen. Je begint kosisma. Niet te vroeg juichen, mensen. Eigenlijk heeft dit niet al te veel uitleg nodig. Het zegt precies datgene wat het eigenlijk zou moeten zeggen. En kijken ernaar naar die Odo. Als je zou kijken naar het verleden ervan, hoe het tot stand is gekomen. Ik denk dat de Odo heel veel bekend maakt daarover natuurlijk. Er zijn heel veel krokodillen. Caimans. Caiman is natuurlijk een type krokodil. In Suriname. In Aliba. En voor mensen die een oversteek moesten maken. Het was natuurlijk gevaarlijk. In verschillende situaties. Die er plaats konden vinden waar wij natuurlijk heel gevaarlijk zou kunnen zijn. En tegenwoordig is het nog steeds gevaarlijk. Het is nog steeds gevaarlijk om dat te doen. Dus meneer Gojompe Maliba Soma Fusoso. Maar ik kan me wel voorstellen dat er mensen zijn die heel veel bravoure hebben. Zoiets hebben van, ja, dat kan ik wel en wat dan ook. Nou, voor die mensen is dit ook wel van toepassing, denk ik. Alle berekening is nog lang geen ontvangst. Berekening is nog geen ontvangst. Ik had nog een Odo gevonden, die heb ik helaas niet opgeschreven. Ik zat een beetje in tijdnood met de podcast, maar dat was ook wel een hele toepasselijke. Misschien hou ik hem dan voor de volgende keer in een andere situatie, dat ik hem daarin plaats. Maar deze is wel mooi. Ik heb deze nog niet eerder gehoord. Er zijn er best wel veel. Er zijn ook heel veel publicaties natuurlijk op de markt. Dus voor mensen die zeggen van, ja, ik wil meer weten over Surinaamse gezegdes en Odo's. Luister, in dat geval ga online. Google Nina. Ja, wij hier in de podcast zeggen in sommige dingen, Google Lina. Google Lina is onze vriendin. Ze is getrouwd met Google. Dus wanneer je naar Google Lina toe gaat en je zegt van, waar kan ik Surinaamse boekjes vinden met Odo's? Dan gaat ze je een hele lijst geven voor waar je dat kan vinden. Goedemiddag, Red 020. Hallo, Washwik Bakana. Welkom in de podcast. Heel leuk.
Leuk dat je er bent. Ook heel fijn. Ja, dus ga googlen. Er zijn ook websites trouwens. Hier en daar heb ik ook een paar gezien. Want ik ben nieuwsgierig. Nieuwsgierig op een goede wijze. Ja. Hoe kan ik deelnemen aan het gesprek? Kan deelnemen aan het gesprek. Mag ik je vragen waarom je wilt deelnemen aan het gesprek? Want het is een eenmaansshow. Maar, luister. Als je wilt deelnemen aan het gesprek. Migado, als je wilt deelnemen aan het gesprek. Je ziet hieronder van het scherm een e-mail. Stuur je verzoek daar naartoe. En dan wil ik graag van je weten wat de reden is. Zij de Johan kon in haar show. Ik heb een opmerking over de orde. Tegen me no node. Put het in de chat. Want dan wil ik het nu weten. Zet het in de chat. Zet het in de chat. Maak je niet druk om typfouten. Zet het maar in de chat. Want dan wil ik graag weten. Wat is je opmerking over die orde? Ja? Ik ben benieuwd wat je erover hebt te zeggen. Neem je tijd. Want in de tussentijd gaan we door naar de laatste item. Naar het laatste item. Maar jij kan hem gewoon in de chat zetten. Zodra ik zie wat je antwoord is, dan gaan we er gewoon verderop door. Hier is hij dan. Maar eerst gaan we wat boodschapjes doen. En daarna komen we terug. Mi paki busrano to. Wil je meer en beter Surinaams leren? Ga dan naar de website van Spangtori Academy. Meld je aan voor onze lessen. Tangung! In Italië komt een onderzoek naar skincare-reclames van beautymerken Sephora en Benefit. Komt omdat ze kinderen en jongeren zouden aanmoedigen om skincare te kopen, terwijl ze dat niet nodig hebben. Soms kan die skincare zelfs schadelijk zijn. Ook zouden de beautybedrijven kinderen en jongeren aanzetten tot obsessief bezig zijn met skincare. En er zou belangrijke informatie van producten zijn afgehaald. Zoals de waarschuwing dat de make-up of skincare niet bedoeld is voor kinderen. Sephora en Benefit maken online veel reclame voor hun producten en zouden daarbij ook jonge influencers inzetten om kinderen te bereiken. Een Italiaanse toezichthouder is hier nu een onderzoek naar gestart. Yes. Oké, jullie zien me nu niet, want mijn tablet die raakt leeg. Dus ik moet hem nu aan de tablet zetten. Even kijken of ik nog steeds verstaanbaar ben trouwens. Yes, ik ben nog steeds verstaanbaar. Oké, ja, mensen luisteren, het is een live show, dus dit soort dingen kunnen gebeuren. Ja, ze kunnen gebeuren. Even kijken. Dankjewel voor je toelichting trouwens, Red 020. Ik heb hem hier, ik ga hem ook oplezen. Ik ken de orde anders. No koskaiman, ma fos I abra aliba. In perspectief is het anders. Dat kan. En weet je waarom ik zeg dat kan? En waarom ik eigenlijk niet altijd daar een probleem van maak? Met de meeste zaken, en eigenlijk vrijwel alle zaken, in het algemeen, zijn er verschillen in de wijze waarop wij woorden uitspreken, hoe we dat schrijven, hoe we het typen. Maar ook in de odders heb ik gemerkt dat men deze anders benoemt, anders kent, anders herinnert. Degene die ik heb ik opgezocht als zijnde de bron, de digitale bibliotheek der Nederlandse letteren. Zeg ik het goed? DBNL. Even kijken. Nee, ik zeg het verkeerd. Digitale bibliotheek Nederlandse letteren. Zo moet je het zeggen. Digitale bibliotheek Nederlandse letteren. Ja. Dat jij hem anders kent, vind ik eigenlijk heel goed. Weet je waarom? Dat geeft eigenlijk aan dat er nog steeds heel veel onderzoek gedaan moet worden over datgene wat we misschien nog missen in de taal. Want dat zie je ook wel overal. Misschien vandaar ook de standaardisatie dat men wil dat plaats moet vinden wat betreft de taal. Dus dat je hem anders kent en in perspectief is het anders, dat kan heel goed. Ik zal het niet betwisten. En de wijze waarop ik hem hier heb gevonden is hij dus ook niet verkeerd. Dus ik vind het alleen maar goed dat je daarbij zegt van hé, ik ken hem anders. Ik heb zelf ook bij bepaalde woorden en odders dat ik zoiets heb van hé, dat ken ik ook anders. Maar mijn of iemand anders perspectief is een perspectief.
En ik moet dan toch ergens een streep trekken waar ik zeg van als ik het op papier kan zien, of ik kan het achterhalen, of ik kan een bron geven, dat ik dat dan aanhaal. Is het allesomvattend? Nee. Maar is het een referentiekader? Ja. Het is een goede referentiekader. Het is een goede manier om context aan iets te kunnen bieden. Want hier is ook weer het nadeel ervan. Hè? En niet dat ik zeg dat jij het doet, absoluut niet. Want ik vind het eigenlijk heel goed dat je die opmerking maakt. En ik vind het ook fijn, want dan kunnen we open dat gesprek daarin hebben. Hier kan er ook een probleem in worden. Als iemand anders zegt, stel er komt nu een derde persoon. Er komt nu een derde persoon. En Asma Daktaki, jullie hebben het allebei fout. Ik weet het zo. En mijn oma heeft dit tegen me gezegd en mijn oma heeft gelijk. Dus wat jullie allebei zeggen is fout. Dan wat nu? Daarom wilde ik even met je babbelen in deze live. Want op zich gaan onze perspectieven toch naast elkaar leven. En het perspectief is niet hier om te zeggen van jij gaat mij overtuigen of ik ga jou overtuigen. Net wat ik heb gezegd en ik ga het nogmaals herhalen. Ik ga uit van hetgene wat ik zou kunnen achterhalen en uiteindelijk ook voor mezelf zou kunnen zien. Daarbij zeg ik niet dat je perspectief fout is. Absoluut niet. Ik weerleg je perspectief niet. Ik respecteer het eigenlijk. Maar het heeft niet voldoende grond om daarbij te zeggen van de een is absoluut fout en de ander is absoluut goed. Wat je eigenlijk hiermee aantoont is dat veel dingen best wel relatief zijn. En niet absoluut. Dat is eigenlijk wat je dus daarbij aangeeft. Wat mooi is. Maar ik vind het ook belangrijk om daarbij aan te kaarten dat stel iemand stopt mij op straat en zegt van hey, je hebt ooit dit gezegd. Waar kan dat teruggevonden worden dat ik het ook zou kunnen zeggen? En dat vind ik, dat staat eigenlijk boven datgene wat ik persoonlijk zelf zou moeten voelen of denken. Oké, ik zal het gewoon ook zeggen. Ik ben ook een nakser en wij zijn ook bezig met het vastleggen van immaterieel goed. Mag ik je vragen wat een nakser is? Want ik weet niet wat dat is. Ik weet ook niet wie dat is. Maar misschien is dat een organisatie. Zou je dat kunnen toelichten? En je geeft ook hier een opmerking aan voor de mensen die op andere platformen zijn. Even kijken, NAX is een organisatie. Oké. Hebben jullie ook een website of hebben jullie ook een platform voor de mensen die nu luisteren? Want dan zou het misschien heel mooi zijn dat ze bij jullie ook daarin kunnen ontdekken. Je hebt NAX Suriname en NAX NL. Oké, hebben jullie ook een website? Kan je dat in de chat zetten? Misschien ook wel goed voor andere mensen om daar naartoe te gaan, gezien je het hebt over het vastleggen van immaterieel erfgoed. Want ik heb het niet over immaterieel erfgoed. Maar immaterieel erfgoed is er wel aanwezig. Dus als jullie daarmee bezig zijn, misschien dat mensen daar ook naartoe kunnen gaan, om daar bronnen in terug te kunnen vinden. Maar ja, dus in de tussentijd dat je daarmee bezig bent, ga ik door met de show. Ja? Show must go on. Dus we hebben zo net een filmpje gezien. Ja? We hebben zo net een filmpje gezien en het was een nieuwsbericht waarin wordt gezegd, die influencers zijn wel heel erg lang en heel erg vaak bezig om de jongeren te beïnvloeden. Voor het kopen van producten wat eigenlijk niet aan hun besteed is. En dat is wel heel jammer dat het zo is, maar het is ook natuurlijk wel iets wat heel subtiel is. Ik kan me nog herinneren, ik denk dat het een week terug is geweest, waarin ik het had gehad over een jongeman op een middelbare school hier in Nederland, die zichzelf de vraag stelde, waarom zijn al die reclameborden hier op
de middelbare school. We zijn hier op school om te leren naar leren. Het is heel dom om naar die reclames te kijken. Het was ook een woord van de dag. Oké, even kijken. naksuriname.com. Goed, dan wil ik mensen die geïnteresseerd zijn, even tussendoor, de mensen die geïnteresseerd zijn in de organisatie NAX bij het vastleggen van immaterieel erfgoed van Suriname, dan kunnen ze daar naartoe gaan en dan kunnen ze daar de vragen stellen. Ja, hoe meer, hoe beter. En als ik dan die informatie zie, dan heb ik ook een bronverwijzing waar ik bijvoorbeeld kan zeggen van de volgende keer, hey, hier heb ik iets waar ik ook iets uit kan halen. Dus dank daarvoor en ik ga zeker jullie daar opzoeken, want ik wil wel weten wat jullie daarop zetten. Maar dank je wel. En jullie ook heel veel succes. Ja? Nou, boom. Dus de jongeren destijds hadden ze iets van, hey, dat is niet oké. En die jongen heeft het zo ver gekregen om zelfs te zeggen tegen de leiding, waarom zijn die reclameborden hier? Sa eduja. Nasuka westuka. En dan bij wie man bij design. En de betreffende school heeft gezegd, wij gaan daarmee stoppen. En wij stoppen dat contract. Vond ik heel dapper. Want je kan heel veel geld er natuurlijk mee verdienen. Maar het is ook wel een hele subtiele, slinkse wijze om daarbij jongeren te beïnvloeden in koopgedrag. En eigenlijk excessief koopgedrag. Dit filmpje laat dat ook zien. Die gaat er eigenlijk in door. Dat jongeren daarin worden beïnvloed. Sephora, Benefit. Luister, ik hou er ook wel van om producten te kopen en make-up. Maar konde eerlijk. Het heeft wel een prijsje. En het verschil daarin is natuurlijk dat volwassenen, tenminste de meeste volwassenen, kunnen wel tegen zichzelf zeggen van asarno. Ja, asari. Het is genoeg. Ik hoef niet elke keer beïnvloed te worden. Of elke keer wanneer ik een filmpje of een commercial zie, dat ik dan zoiets heb van, ik ga iets kopen. Nee. Nee. Maar met kinderen is dat natuurlijk moeilijker. Kinderen zijn jong en hun hersenen zijn nog niet ontwikkeld om daarbij de grenzen te kunnen zien en dat ook zo te kunnen aangeven. Dat zien zij niet. Dat kunnen ze niet zien. Dus het is eigenlijk heel goed dat toezichthouders nu zeggen, luister, we moeten daar een stop aan brengen. Dat kan niet zo langer doorgaan. Ja? Dan moeten we een stop aan brengen. Dat kan niet zomaar. Dus ik dacht, laten we daar een zin mee maken. Vond ik wel een hele mooie. Toch? Laten we het gelijk in praktijk brengen. Hoe zou jij bijvoorbeeld het een en ander hierover zeggen? Dus ik heb een zin eruit gehaald. Wacht, ik even tot mijn beeld ook verandert hier. Ja, maar dan kunnen jullie hem ook zien. Hier, Sephora en Benefit. Sephora is een beautyketen. Je kan het vergelijken met... laat me voorzichtig zijn, want dit is maar niet paimi eigenlijk voor takdening. Ja, voor kaardening. Maar oké. Sephora en Benefit. Het is vergelijkbaar met Douglas. En wat heb je nog meer? Maar dat is genoeg. Dat is genoeg. Dit is mijn pijn. Oké. Dus je hebt natuurlijk dat soort beauty brands. En zij betalen influencers. Je hebt Benefit, dat is ook een beauty brand. En die kunnen ook influencers inzetten. En het inzetten van die influencers. Ik bedoel, hun doel is natuurlijk om natuurlijk zoveel mogelijk mensen te beïnvloeden. Dan vond ik deze een beetje pittig. Ik zeg dat elke keer. Ik zeg het elke dag. Ik vind het pittig. Ik vind het moeilijk. Maar ik kom er altijd weer uit. Ja? Maar ik vond deze toch wel pittig. Waarom? Het had te maken met het woord aanmoedigen. En als we ook naar de zin kijken, de eerste zin. Sephora en Benefit moedigen kinderen aan om hun producten te kopen. Daar vind je dus het werkwoord aanmoedigen. En de reden waarom ik dat een beetje moeilijk vond, niet zozeer omdat er geen Surinaams woord voor is, die is er zeker. Maar dat was meer in de zin van Jikrakti, Jidikati. Ik zeg het niet langzaam, maar als je het snel zou zeggen, Jikrakti, Dikati. Dikati, lef, moed, moedig zijn. Moed hebben, moed geven, moed krijgen. Jikrakti, kracht ergens uit kunnen halen. Ik vond dat geen gepaste vertaling als je kijkt naar de betekenis van die zin. Want het is niet alsof de kinderen hier ergens kracht uithalen. Lef? Nee. Nog steeds vind ik het niet echt heel gepast.
Ik kan mezelf daar niet in vinden. Misschien dat er mensen wel zijn die zich daarin kunnen vinden. Ja. Ja. Maar ik kon me daar zelf niet echt in vinden. Niet in die zin. Niet in die zin. En trouwens, als je een vraag hebt, kijk, wacht even, laat me dit even tussendoor zeggen hoor. En niet om wat hoor. Maar er is een reden waarom ik tegen jullie zeg, stel die vraag, send een actie naar een e-mailadres. Hier beneden, media@spangtoriacademy.com. Dan krijg je ook gepast antwoord, of dan kan ik het in de volgende uitzending meenemen en erover spreken. Ja? Dus mocht je daar een vraag over hebben, zet het in de chat of stuur het op. Als je ziet van, stel lang in de chat, ik ga het gewoon sturen, stuur het gewoon op. Daarvoor is die e-mailadres. Is toch logisch, hè? Ja. Oorzaak en gevolg. Ik vond het woord niet zo gepast. G-krakti, G-dekati. Of kies-wan-dekati, kies-krakti. Ik kon het niet plaatsen. Misschien anderen wel, maar dat is niet wat ik zou kunnen plaatsen. Toen was ik zo van, laat me een beetje rond gaan snuffelen. Zijn er misschien andere woorden die daar in de buurt van komen? Ja, er zijn zeker wel andere woorden, maar die vond ik ook niet zo gepast. Totdat ik ineens bedacht van, hey, korkori. Fukori wasma. Kan verschillende betekenissen hebben. Context is belangrijk, had ik gisteren erover. Context is heel belangrijk. Dus het kan zijn, fukori wasma, fukorkori wasma, om iemand te troosten. Maar dan heb je natuurlijk een andere zin. Het is ook iemand voor de gek houden. Iemand aan het lijntje houden. Toen dacht ik van, nou die zin, dit is hem. Dit is hem. Dit mi wanshi. Dit was een veel gepastere. Korkori. Nogmaals, dat vind ik wat gepaster dan de rest, toch? Dan kijken we natuurlijk naar namen. Namen verander ik niet. Sephora. Sephora blijft Sephora. Benefit blijft Benefit. Is een naam. Ja? Dus ik ga dat niet daaraan zitten sleutelen. Dan hebben we een andere ding. En dat is dan producten. Dan moet ik eerlijk zeggen, bij het woord producten hoor ik heel veel mensen zeggen bijzangen. Kan. Ik wil je niet tegenhouden om dat te doen. En ik denk ook niet dat ik tegen mijn mensen daarmee in tegen kan houden. Sowieso niet. Maar ik hoor het steeds meer en meer mensen zeggen. Bijzangen. Dus ja, zou het verkeerd zijn? Nee. Is er echt een exact een exact woord voor het woord product? Nee, dat niet. Dus het is niet dat je product terugziet. In het Surinaams kan het dus als leenwoord gebruikt worden. Ik kan lena woord toe. Ik kan teka wanneer lenen. Dus product zou gewoon geleend kunnen worden. Dan ga ik naar mijn tweede stap. Ja, elke dag doen we hetzelfde. We kijken, we gaan het ontleden. Wat weet je wel, wat weet je niet? Wat is gepast binnen het context? Nogmaals, context is belangrijk. Want ze hebben het toch wel over misleiding, aanmoedigen, aanzetten tot. En daarom vond ik korkori wel een hele goede werkwoord daarvoor. Dus we gaan hem hakken. Ja, we gaan hem hakken. En dat is best wel redelijke lange zin. Niet echt een heel geweldig lange zin, maar een redelijk lange zin. Dus gaan we hem hakken. Sephora en Benefit, moedige kinderen. Nou, ik had eigenlijk daarachter moeten zeggen aan. Sephora en Benefit, moedige kinderen aan. Want het werkwoord is aanmoedigen. Dus het stukje aan ben ik hier vergeten. Daar heb ik dus van gemaakt. Sephora nanga Benefit, e korkori dem chin. Sephora nanga Benefit, e korkori dem chin. Zou je in plaats van nanga ook en kunnen gebruiken? Ja, zou je ook kunnen doen. Die zou er ook zeker in kunnen toepassen. En dan kijk ik naar het laatste stukje. Om hun producten te kopen. Full buy den product. Ik heb een leenwoord gebruikt. Misschien dat er mensen zijn die zeggen van,
Hoe bedoel je product? Nee hoor, met dat gewoon sangi. No so bij sangi. Mitaka sandati. Oké, ga je gang. En ik heb dat ook wel gewoon vaker gehoord. En wellicht dat dat ook gewoon meer toegepast gaat worden. Of we gaan een woord ervoor vinden. Of er zullen mensen zeggen van, ik gebruik gewoon het leenwoord. Ik heb het leenwoord gebruikt. Ja, ik heb het leenwoord gebruikt. Product. Dat is wat ik heb gedaan. Voor bij den product. Dus mijn zin ziet er als volgt uit. Sephora nanga benefit. Eko kori dem ching voor bij den product. Sephora en benefit moedigen kinderen aan. Aan ben ik helaas hier vergeten. Sephora en benefit moedigen kinderen aan om hun producten te kopen. Ja, dat is een heel goed voorbeeld om dat op zo'n manier te kunnen doen. Om dat zo te kunnen vertalen. Ja? Kijk voor jezelf hoe je dat zou doen. Ja? Hoe jij het zou vertalen. Hoe zou jij het aan iemand uitleggen die je tegenkomt op straat. En die persoon zegt tegen je van minetak a Hollands, minetak a Doisri, minetak Frans, minetak no enkele tongen. No sa a asranantongen. So sa asranantongen metaki. Saresma ebodoy. Saresma etakjaso. Product, Sephora, benefit, beauty. Misschien wel nog een hele goede kanttekening hier, nog een goede tip. Woorden zoals beauty, je hoort het ook. Het is ook niet een Nederlands woord. Dus in het Surinaams zou je ook gewoon beauty zeggen. Woorden zoals make-up, het is ook geen Nederlands woord. Dus kans is groot, je zegt het in het Surinaams ook gewoon make-up. Beauty brand. Brand is ook niet een Nederlands woord. Dat is een Engels woord. Dus in het Surinaams zou je dat ook lenen vanuit het Engels. Ja? Beauty brand. Dus je had hier bijvoorbeeld kunnen zeggen van Sephora en benefit naar beauty brands. Dus als die persoon zou zeggen van Sephora, benefit, sande bigi woord dat. En dan zou je kunnen zeggen Sephora naar benefit naar beauty brands. Dat is een beetje raar, want die persoon spreekt nog steeds geen enkel andere taal. Maar dit is dan toch wel een leenwoord. En dan zou je verder kunnen uitleggen van wat een beauty brand is. De mexangi fu de uma nanga de mansma fu mek den schrijf moro mooi. En dat zou je dan verder kunnen toepassen. Dat zou je verder kunnen uitleggen. Zou je verder kunnen vertalen. Maar in principe, ja, ik bedoel, het zijn leenwoorden. Dus die ga je dan ook gewoon daar toepassen in het geheel. Dat is wat ik ervan maak. Ja, dat is wat ik ervan maak. Zo, mensen. Ja, we zijn weer aan het eind gekomen. Het is genoeg. Dat na Allah. Dat is alles wat ik voor jullie heb. Morgen kom ik weer met nieuwe filmpjes of nieuwe artikelen. Om die toe te passen met de Surinaamse taal. Misschien ook een stukje cultuur die daarbij voorbij komt. Ik hoop dat jullie hiervan hebben genoten. Nou ja, heel veel dank aan het platform die zegt van wij zijn bezig met het vastleggen van immaterieel erfgoed. naxsuriname.com. Ga daar naartoe. Ga kijken wat ze daar hebben. En ik zie jullie morgen weer eigenlijk. Ja? Tamara Meshi Unbaka. De uitzendingen worden geplaatst op YouTube. Dus wil je terugkijken, dan kan je daar natuurlijk weer terugkijken en de podcast volgen. Wat ik nog veel belangrijker vind, volg deze platform. Dat vind ik belangrijker dan alles. Want we weten niet of die mensen zomaar in de live komen om eventjes reclame te maken. Dat is ook niet de manier om dat te doen. Anyway. Morgen zijn we weer terug met nieuwe items. Vergeet niet te volgen. Vergeet niet te delen. Delen is lief. Ja, delen is lief. En ik zie jullie morgen weer. Heb je vragen? Ja. If je up want to actie, voor actie mee. Zet het hier in een mail. Zie je het e-mailadres hier beneden? Jullie kunnen allemaal lezen. Ja, want nu moet ik op zo'n manier gaan spelen. Jullie kunnen allemaal lezen. media@spangtoriacademy.com. Stuur je vraag. Het is niet om jullie te pesten, het is om je te helpen. Nou, voor jip you. En het is ook gewoon een gepaste manier om dat te doen.
Ja, knipoog, knipoog. Het is een gepaste, nette manier om dan in conversatie met iemand te zijn, vind ik. Het kan natuurlijk ook in de chat, je kan natuurlijk ook gewoon comments daarin geven. Maar dit is geen babbelshow. Nee, het is geen show waarbij ik mensen uitnodig, mits ik dat ga aanmelden, mits ik dat ga aangeven van, hey, kom in de show en dan word je uitgenodigd om daar je gedachten daarover te geven. Maar nee, het is geen cruderi. Nee, het is niet zo'n type show. Nee. Anyway, mensen, het was weer gezellig. Ik ben spang, ik ben sweetie. Ja, te Tamara. De woord even voor me moffen. Kijk hier, het woord vong. De woord even voor me moffen. Te Tamara. Ja, lobby. Zie jullie morgen, familie. Ciao, ciao. Mi pa ki busrano to? Wil je meer en beter Surinaams leren? Ga dan naar de website van Spangtori Academy. Meld je aan voor onze lessen. Tango!